gelegen land ter wereld is. Het ligt verscholen in het Himalaya-gebergte. De mensen wonen daar op een gemiddelde hoogte van 4 kilometer. Stel je voor, dit is de zeespiegel en Nederland ligt gelijk met de zeespiegel. Om je nou een idee te geven hoe hoog Tibet ligt, moet je even naar de Eiffeltoren kijken. Die is 300 meter hoog. Net zo hoog als één zo'n streepje op deze paal. Als je nou 15 Eiffeltorens op elkaar stapelt, dan kom je uit op ongeveer 4 kilometer. En daar wonen de mensen in Tibet, omgeven door de hoge toppen van het Himalaya-gebergte. Omdat Tibet zo hoog en verscholen tussen de bergen ligt, is het moeilijk te bereiken. Tibet is dan ook lange tijd van de rest van de wereld afgesloten geweest. Daardoor is de eeuwenoude cultuur van het land heel lang bewaard gebleven. De mensen leven daar nog bijna net zo als eeuwen geleden. De meeste mensen in Tibet wonen heel erg eenvoudig. In een huis of in een tent. En binnen is alleen het hoogst noodzakelijke aanwezig. Computers, televisietoestellen of snelle auto's zul je buiten een paar steden en de hoofdstad Lhasa eigenlijk nergens tegenkomen. De meeste Tibetanen leven van wat ze verbouwen op het land. Van gerst bijvoorbeeld. Of van de veeteelt. Van schapen of van de yak, dat is een soort rund. De yak is een dier dat heel goed kan leven in het koude, onherbergzame Tibet. Werkelijk alles van de yak wordt gebruikt. Van zijn vacht wordt wol gemaakt, van zijn huid schoenen en zelfs tenten. Van de melk maken ze boter, zijn vlees wordt gegeten en zelfs de mest wordt gebruikt om vuur mee te stoken. Een yak is in Tibet een kostbaar bezit. Ja, meneer, ik begrijp het, maar ja, als het vliegtuig niet vol zit, dan gaat de reis gewoon niet door. Daar kan ik toch ook niks aan doen? Ik kan het u niet garanderen. Ik zal mijn uiterste best doen. Ik bel u zodra het vliegtuig is volgeboekt. Dag. Ja, wie wil dan nou ook naar Tibet? Goedemiddag. Goedemiddag. Wat kan ik voor u doen? Nou, ik wil een last minute naar de zon. Maakt mij verder niet uit waarheen. Maar dat kleren weer in Nederland, daar ben ik meer dan zat. Ja, last minute. Ja, dat moet kunnen. Hè? Dus ik dacht Griekenland of Spanje of zo. Het maakt mij niet uit, als er maar zon is. Ja, wij kunnen natuurlijk nooit garanderen dat de zon schijnt, hè? Nee, dat begrijp ik. Maar in Griekenland heb ik toch wel meer kans op zon dan hier. Ja, hè? Ja, nou. In Griekenland, daar wil de zon nog wel eens schijnen, hoor. Ja, of Spanje. Ja, ja. In Spanje schijnt hij ook wel eens dezelfde zon dan, hè? Ja, nou ja. Dus maakt mij dus helemaal niks uit. Maakt u niks uit, nee? Wat dacht u dan van Tibet? Wat? Daar schijnt de zon zo mooi. Dat is pas warme zon. Daar kan je Spanje of Griekenland tegenop. Ja, Tibet, maar... Oh, heeft u soms wat tegen Tibet? Nou, nee, dat niet, maar... Tibet, dat heeft toch helemaal geen strand? Oh, nee. Dan zou ik wel eens willen weten van wie u uw informatie gehaald hebt. Nou ja, ik heb nog nooit gehoord dat er een schip vergaan is voor de kust van Tibet. Oh, nee. En nou denk u gelijk dat Tibet geen strand heeft. Dus Tibet heeft wel een strand? Ja! Mooie stranden, prachtig! Ja, ze liggen wel een beetje ver van zee. Maar ze zijn schitterend. Oh, ja, nou... Ja, de stranden zijn schitterend. De Tibetaanse mensen zijn ook zo prachtig. En, niet vergeten, de bergen in Tibet. Ah, ja, de Mount Everest, geloof ik. Kijk. Mount Everest aan zee, ja. Dan gaat eigenlijk het hele sneeuwski gebeuren... gaat eigenlijk naadloos over in het waterski gebeuren. Nou, daar kan je geen Spanje of Griekenland tegenop. Nee, ja, ja. Nou ja, het klinkt wel aardig eigenlijk. Of je moet zeggen, ik ben gewoon een beetje te scheiterig voor Tibet. Ja, nee, hoezo? Nou ja, dat zou toch kunnen. Nee, het klinkt wel goed, Klinkt heel goed zelfs. Nee, boekt u mij maar. Ja? Ja. Nou, dan zal u geen spijt van krijgen. We hebben altijd gefeliciteerd hoor, met uw beslissing. Ja. Geweldig. Nou, dank u wel. Je gaat geen spijt krijgen hoor.
Ja, ja, de weer. Ja, ik ben het weer. Het is gelukt. Het hele vliegtuig is volgeboekt. Uw reis gaat door naar Tibet. Ja, het is ongelooflijk. Ja, het is ongelooflijk. Wie wil er nou naar Tibet? Overal in Tibet zie je van zulk soort vlaggetjes wapperen. Het zijn gebedsvlaggetjes. Er staan wensen en gebeden opgeschreven. En de Tibetanen geloven dat door het wapperen in de wind de gebeden mee de hemel in worden genomen. Het geloof speelt in Tibet een grote rol. Ze geloven daar in verschillende goden, goede en kwade. En ze geloven in een bepaalde manier van leven, het boeddhisme. Dat betekent dat ze het hebben van mooie spullen minder belangrijk vinden. Voor Tibetanen is het belangrijker dat ze een goed mens proberen te zijn. Wijs, liefdevol en zuiver. Pas als je nergens meer naar verlangt, is het volmaakte geluk bereikt. Daar is hun hele leven op ingericht. Overal in Tibet vind je beelden van Boeddha. Dat is de grondlegger van het boeddhisme. Boeddha was heel vroeger een prins die een heerlijk leven had aan het hof. Totdat hij tot de ontdekking kwam dat er ook veel ellende in de wereld was. Hij verliet het hof en kwam op een gegeven moment tot het besef dat je uit de ellende kon komen door zelf liefde en wijsheid te ontwikkelen. Boeddha is dan ook geen god, maar een leermeester. De Tibetanen proberen net zo te worden als Boeddha. Bidden vinden ze belangrijk. Daarom zijn er in Tibet veel kloosters en zijn veel Tibetanen monnik. Het is traditie dat van elk Tibetaans gezin de oudste zoon het klooster ingaat. Vaak al op zijn vierde jaar. De monniken voeden dan de kinderen op. In de kloosters gaan de kinderen gewoon naar school en leren ze over Boeddha en hoe ze moeten bidden. Het bidden en mediteren is bedoeld om de gedachten rustig en vreedzaam te maken. En dat doen ze bijvoorbeeld door eenzelfde spreuk steeds weer te herhalen. Om Mani Padme Hum. Daarmee richten ze hun aandacht op Boeddha. En dat doen ze de hele dag door bij alles wat ze doen. Zelfs als ze een kopje jakthee zetten. Het is net een soort gezang. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Dit is de leider van de Tibetanen. De Dalai Lama. Eigenlijk een soort paus. De Tibetanen geloven dat zijn ziel onsterfelijk is. En als hij doodgaat, dan gaat zijn ziel over in het lichaam van een kind. Alleen weten ze van tevoren nooit in het lichaam van welk kind. En daarom gaat er een groepje monniken op zoek naar de nieuwe Dalai Lama. Ze hebben een aantal aanwijzingen waaraan ze hem kunnen herkennen. Zo is dat bij deze Dalai Lama ook gegaan. Hij werd ontdekt op zijn tweede jaar en hij wist op alle vragen van de monniken het goede antwoord te geven. En zo werd hij herkend als de 14e Dalai Lama. Stadhouderskade, overstappen voor de lijnen 5, 6, 7 en 8. En 135. Goeiedag meneer, welkom aboard. Ja, kun je misschien even afstempelen? Ja, natuurlijk kan ik dat. U dacht toch niet dat ik hier zat voor de consumpties? Nou, doe dat dan. Meneer, dit is een heel mooi Hollands spreekwoord. En een spreekwoord dat luidt, haastige spoed is zelden goed. Ja, luister, ik moet er zo uit. Ja, en waar moet u naartoe? Er gaat je helemaal niks aan. Maar waarom toch altijd die haast? Jullie Nederlanders, altijd maar rennen, rennen, rennen. Maar waar ga je eigenlijk naartoe? Kun je misschien even afstempelen, ja? Meneer, er is nog een mooi Nederlands spreekwoord. En dat luidt, hardlopers zijn doodlopers. Ja, nou, dan zal jouw soort geen last van hebben. Krijg die stempel dan nog of hoe zit het? Ja, dat klinkt wel heel makkelijk, maar als u weg bent, dan zit ik er maar mee. Waarmee? Met waar u naartoe gaat. Man, dat gaat je helemaal geen donder aan. Hoezo niet? Is dat dan zo geheim? Is dat dan zo bijzonder? Helemaal niet, dat gaat je alleen geen donder aan. Nou, dan worden alle mensen in de tram en ik wel heel nieuwsgierig, hoor. Oh ja? Ja. Oh ja? Ja. Wil je het zo graag weten? Ja. Wil je het zo graag weten? Ja. Ik ga naar mijn schoonmoeder. Ik ga naar mijn schoonmoeder in Tibet. Nou goed. Dat is nou ook jammer. Want dan had hij de vorige hand moeten hebben. Museumplein, overkomen we alleen 12. 50 jaar geleden vielen de Chinezen Tibet binnen en maakten er een provincie van China van. De Chinezen vinden dat Tibet bij China hoort, maar dat willen de Tibetanen niet. Zij willen onafhankelijk zijn. Maar sinds China Tibet binnenviel, zijn de Chinezen daar de baas. De Chinezen willen dat het in Tibet net zo wordt als in China. En daarom hebben ze een heleboel dingen uit de Tibetaanse cultuur verboden en kapot gemaakt. Zo werd het bijvoorbeeld verboden om op school de Tibetaanse taal te leren. Ze krijgen alleen nog maar Chinees.
En er werden heel veel kloosters vernield. Want de Chinezen vinden het Tibetaans boeddhisme maar niks. En de Dalai Lama mocht geen leider meer zijn. De Dalai Lama woonde in Lhasa, in de hoofdstad van Tibet, in het Potala-paleis. Toen de Chinezen Tibet binnenvielen, moest hij onderduiken. En dat heeft hij 9 jaar volgehouden. Maar uiteindelijk is hij het land uitgevlucht naar het buurland India. En daar woont hij nu nog steeds. Maar niet alleen. Want in de loop der jaren zijn al heel wat Tibetanen hem achterna gevlucht. In Dharamsala, waar hij nu woont, heeft hij een nieuwe Tibetaanse gemeenschap gesticht. Elk jaar vluchten er duizenden Tibetanen weg uit hun land. Weg van de Chinezen. De meesten gaan naar India, naar de Dalai Lama. Omdat ze graag bij hem in de buurt willen zijn en omdat ze daar nog iets van hun oude cultuur kunnen behouden. Onder de vluchtelingen zijn veel kinderen zonder ouders. Deze kinderen zijn door hun ouders aan andere vluchtende Tibetanen meegegeven. Dat is misschien moeilijk te begrijpen, maar voor veel Tibetanen is de toekomst zo uitzichtloos dat het helpen vluchten van hun kind nog de enige hoop is op een betere toekomst. In Dharamsala is een speciaal Tibetaans kinderdorp. Daar wonen ongeveer 1500 kinderen zonder ouders. In het kinderdorp gaan de kinderen naar school, doen ze veel aan sport en hier leren ze de eeuwenoude Tibetaanse tradities. Daarnaast krijgen ze natuurlijk eten en medische verzorging. Wanneer hun schoolopleiding is afgelopen, hopen veel kinderen terug te keren naar hun familie in Tibet. In hun geboorteland willen ze de oude Tibetaanse tradities levend houden. En uiteindelijk hopen ze natuurlijk dat Tibet ooit weer onafhankelijk wordt.